Het lijkt wel zo'n face-app, weet je wel. Alsof je dik gemaakt bent. Het moment suprem, jongen Roy. Goeiedag. Alles is goed. Aangenaam. Hoi. Ja. Diegene die dit doet, is echt gestoord. Ja, rustig, joh, maar. Ik snap dat je boos wordt. Vandaag is een hele speciale dag voor mijn maatje Roy. Een doel waar hij heel lang naartoe heeft gewerkt is vandaag eindelijk afgerond. Dus we gaan met de wagen richting Team Goud en daar gaat het allemaal gebeuren. Hey ho, what's up iedereen, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Het is zover vandaag. Roy en Joël hadden een afspraak gemaakt. In een bepaalde tijd moet Roy van 91 kilo naar 75 kilo gaan. Droog voor de zomer. Het is bijna zomer. Hey, is het niet vandaag zomerhok? De dag van de zomer. Geen idee eigenlijk. Ja, woensdag 21 juni. Tuurlijk. Zo, de zomer begint, hè? Oh, nee. Nou, dat is dan trouwens bewust gedaan. Dat kan niet anders. Maar jullie snappen het. De rode draad in het verhaal. Roy gaat vandaag wegen. Heeft hij zijn doel gered die hij heeft afgesproken met Team Goud, met Joël. Hij heeft het natuurlijk ook in mijn vlog verteld. Hij heeft het aan zijn eigen kijkers verteld. Overal heeft hij het eigenlijk verteld. Ik weet niet precies hoe lang hij er tijd ervoor had. Maar dat gaan we natuurlijk zo vragen. Maar is hij vanaf 91 naar 75? Is hij droog? Ik denk dat het wel goed zit. Are you ready, Hok? Ik ben ready. Ik denk dat het een dag wordt waarbij we heel trots mogen zijn op Roy. We gaan het zo meteen zien. Het leuke is ook, als Roy het gehaald heeft, dan krijgt hij ook een leuk presentje. En dat is wel een heel dik presentje. Maar ik heb er geen twijfels over of hij het gehaald heeft, hoor. Die heeft het wel gehaald. Roy heeft zichzelf alleen maar uitgehongerd. Maar morgen pakken we een festival. En dan gaat hij denk ik helemaal los. Dan gaat hij zuipen en vreten, dan zeg je u tegen. Want dat heeft hij bijna niet mogen doen. Oké, daar zijn we. Roy's auto staat er ook, maar dat een beetje opletten met filmen hier. In de Gouden Tempel. Het is nog rustig, hè? Het is very quiet. Stilte voor de storm. Ik weet niet of ze gaan trainen. Ik heb mijn outfit in de tas gedaan. Ik zie Cyril zitten. Goedemorgen, Daryl. Goedemorgen. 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 Hoe is het leventje? Ja, dat is met jou. Ja, dankjewel. Goed je te zien. Ja, goed je te zien. Goedemorgen. Zo, G, heb je een beetje geslapen vannacht? Ja, fucking ja? Geslapen. Alleen. Ik ben vol. Hey. Oh, lekker. Donder de rest. Ja, je hebt het gewoon gehaald, hè? Ja. Ja. Fucking hard gehaald, hè? Ja. Echt gewoon niet eens een beetje. Ja, Roy hebt er maar wel een fotootje vanochtend. Een fotootje van de weegschaal. Ja. Ben je trots? Ja, heel trots. Ik heb het hier gelijk ook even gefactcheckt op deze weegschaal voordat we dat krijgen. Weet je wel. Dat ik op deze weegschaal. Ik erop sta en denk, what the fuck is dit? Dat doet het niet, weet je wel. Dus ik dat ding omdraai, is dat er één batterijtje niet goed in. Nou ja, net op de weegschaal gestaan. Ook hier helemaal solide, dus. Ja. Twee maatstaven. Helemaal goed. In hoeveel tijd heb je het nu gedaan? Ja, daar was ik dus zelf ook al benieuwd naar. Dus ik ben een beetje mijn research gaan doen. Maar die eerste video dat ik hier stond als een buffel 86,8 kilo, dat was op 11 april. Oké, okay, dus de afspraak met Joël. Maar toen was je al afgevallen natuurlijk een paar kilo. Ja, toen was ik van 89 naar 86,8 gegaan, ja. Dus toen was ik eigenlijk, nou ja, inderdaad 2 kilo afgevallen of zo, maar dat was dan echt in een week tijd. Dus eigenlijk moet je het zien als dat ik van 89 kilo naar, dan gaan we het al zeggen in de vlog. Nee, wacht maar, dat is leuk. Naar heel veel minder. Hij bengelt dan. Maar is dat ook echt de? Dit is de grote ketting. Ja, maar ik bedoel meer. Oh, Mark! Die krijg je nog niet te zien natuurlijk. Maar je komt eigenlijk, dat is het knapste, van 91 af, toch? Ja, 91,7. En als je hoort hoeveel die gaat wegen vandaag, dan schrik je. Dat is voor een gamer. Ja, dat wel, ja. Zal ik even een foto laten zien, Lor? Is dat die foto in Duitsland? Als je een Fortnite Pro denkt, denk je ook van iemand van 91 kilo. Nee, toch. Deze is nog veel erger. Oh, ja. Kijk, Fortnite straalt vanaf hier. Ja, ik weet ook niet eens of ik deze wil laten zien. Jawel. Laat maar mij zien, Lor. Laat toch kijken hoe je er nu uitziet. Die komt wel in de vlog, hoor. Hier was ik 91,7. Ik wist het nog. Ik kon me niet herinneren dat het zo erg was. Ik ook niet, man. Oh. Lekker drijven en zo. Je ziet er zoveel beter uit.
Ik denk dat je het water in had gegooid als ik aan de bodem gezakt. Even kijken, joh. Wat erg, hè? Het is hier het lijkt wel, hey, het lijkt wel zo'n face-app, weet je wel. Alsof je dik gemaakt bent. Ik snap. Je wangen halen gewoon je neus in op een gegeven moment. Ik voelde het ook echt niet chill toen, man. Nee, dat snap ik. Nee, ik vond dat niet chill. Nee, ik snap ook niet. Ik snap dat je die foto's niet online hoeft. Die zijn erg. Oh, die zijn echt erg, hè? Ja, die zijn echt erg. Het lijkt echt al gefotoshopt. Ja, het lijkt echt nep. Nou, het lijkt echt nep. Ben ik nog trotser op jou, wat de fuck is dit? Je hebt jezelf gewoon uitgehongerd en alleen maar gegymd? Ja, daar komt het eigenlijk op neer. Ja. Ik heb zelfs gisteravond nog gegymd, terwijl ik niks had gegeten. Ja. En mijn lichaam die heeft zich er nu ook een soort van aan overgegeven of zo. En ik heb nu 24 uur niks gedronken. Dus ik merk wel dat ik nu echt een soort van Sahara aan mijn mond heb. Ik ben helemaal depleted. Je ziet overal die aderen eruit klappen, weet je wel. En heb ik nog niet eens nu geladen. Dat is een begrip in het fotoshooten gebeuren. Dan ga je dus weer heel veel koolhydraten eten en dan... Zuigt het in die aan in je spieren of zo en dan... Precies. Ja, dat kan Lord beter uitleggen. Ja. Zuigt het vocht vast in de spieren, oké. Okay. Ja. Dus als je er moet erbij ook heel veel drinken... En dan trekken die suikers, die trekken zo al dat vocht naar de spieren. Oh, ik mag dus wel veel drinken voor zaden. Oh, yes. Heb je niet de whole dorst, hè? Ja, niet normaal. Met dit hete weer 24 uur die drinken. Ja, suikers eten en dan kan het nergens heen. Dus je moet vocht toedienen. Dus we gaan zo meteen burgers eten met Fanta of zo, zoiets. Ja, ik zou gewoon water en snoep doen eigenlijk. Hoor. Maar... Water en snoep, ja, ik hou niet van snoep. Alles kan ik nu eten. Ik vind alles lekker nu. Ja, ik ook. Alles lekker. Jij bent nooit 91 kilo geweest, toch? Wel 98. 98. 98. Ja, heb je dat nooit gezien? Nou, ik nee. Ik heb al die foto's laten zien. Ja. Ja. Heb je nooit Buffel gewoon echt als Buffel? Ja, weet ik niet. Ik denk dat ik Buffel weet, jongen. Dat is nooit niks bij, hoor. Oh, oh ja. Oh, deze ken ik al, deze foto. Voor je Insta, maar ben je daar bijna 100 kilo, joh. Ja, joh. En 17 jaar. Maar jullie hadden wel een duo kunnen zijn in Fortnite in ieder geval. Nee, paste die achter het bureau. Daar kon er geen potje in laden. Hé, hey, mini koelkast is niet genoeg. Ik kreeg een ruzie om de zak chips. Ik heb een leuke Fortnite gespeeld, helemaal niks. Dat gaat echt niet meer gebeuren. Nee, man. Nee, gaat het niet meer gebeuren? Is te heftig, die ene. Ik heb een bepaald doel voor ogen en dat ga ik wel vasthouden, denk ik. Ik wil niet meer boven de 80. Nou, Joel is er ook gezellig bij. Die staat er een doekje zonder shirt. Je hoort hem aankomen op 80, hoor. Volgen! Ik denk, Sjors is er al. Sjors is er niet. Nee, die zou ik overmelden. Jij moest op fietsen, Harry. Goeiedag. Ik heb een uur gaan zitten kijken hoe jij gaat fietsen. Hoezo moet ik een uur fietsen? Ja, ik heb het gewicht toch al gehaald. Heb je hier al gekeken? Jazeker. Kijk, we zitten hier. Ja. Kijk, we zitten. Ja. Denk je nou, dat ik hier de gym in kom zonder dat ik het gehaald heb? Ja, dat is me goed ook. De ketting is wel besteld. Hey. Heb je al gewogen nu dan? Ik heb gewogen, ja. Weet je? Je hebt niks gedronken, toch? Ik heb niks gedronken. Okay, nou, dan gaan we nu gelijk weten. Kijk, daar hou ik van. Aanpakken. Zo, ik kom bij de media stand. Ja, het is de media stand. Ja, echt. Ja. We moeten die deur even dichtgooien, Sam. Hoeveel denk je dat die weegt, Joël? Naar schatting, als je hem aankijkt nu. Wat denk je? Ja, 74, weet ik wat. Ja, ja. 73,7. Nee. 73,7. Misschien. En wat weegt u, meneer? 85,3. Dat is ook niet veel. Maar ik ga meedoen met shoot. Want dus jij moet ook weer helemaal... En wanneer hebben jullie die shoot dan? Zometeen. Zometeen? Ja. Ja, klaar voor. Het moment supreme, jongen Roy. Ook echt hier 74,2 ook, weet je wel. Mama! Heel goed gedaan, joh. Lekker, maat. Fantastisch. Ja, goed gedaan. Ja, thanks. Super. Blij mee. Ja. Heb jij gisteravond nog 10 uur in de sauna gezeten? Nee. Nee, ja. Huh? Kijk hoe je staat. Huh? Ik heb wel 24 uur geen water gedronken, dat wel. Geen water? Ja. Gozer. Oh, even ontvochten. Ja, dat zijn wel weer trucjes, hè? Wat dan? Die gaat het niet 24 uur geen water drinken? Ja, voor je shoot. Voor je shoot. Ik zou maar gauw wat gaan drinken dan. Ja. Dat is niet zo heel goed voor je. Maar goed, ik heb dus ontvocht. 24 uur geen water. Je hebt sinds gisterochtend geen water dus. Na mijn laatste maaltijd. Dus dat was om 12 uur 's middags. Toen heb ik geen niks meer gedronken. Bijna 24 uur. Ja, dat is wel heftig. En verder heb ik gewoon de laatste weken heb ik gewoon gedaan op één maaltijd. Voor de rest alleen maar vasten.
dat heeft het gewoon gedaan voor mij en in de avond wel sporten. Heb jij ook meegedaan? Een beetje. Nee. Oh. Ik dacht wel. Ja, dat lijkt wel. Ja, toch? En jij? Stabiel? Nee. Wat dan? Van 88,2 naar 80,5. Erg, hè? Jij juist naar beneden? Ja, alleen maar naar beneden. Ik kijk naar eten en ik val af. Kijk je dan? Ja. Ja, maar dat is toch prima nu voor in de zomer? Ja, dat wel. In de zomer is het wel top. Maar jij kreeg wel een buikje, hoor. Ja, dat was ook mijn bedoeling. Ja, maar dat is er gelijk weer af als ik één keer niet eet. Je zo blijven en dan langzaam aankomen. Dat je gewoon je app ziet, gewoon ten alle tijden. Ja, hoeveel overschot moet ik dan nemen? 300-400 of zo? Weet ik veel, joh. Ja, jij bent meneer Beukers. Nee, maar hoe ga jij je overschot berekenen dan? Niemand weet dat. Ja, dan kan je beter te veel eten dan te weinig. Je moet naar de weegschaal kijken en zorgen dat je 200 per dag aankomt. Of per week. Ik wil wel zeggen per dag, dan moet je wel flink gaan dikken. Je moet natuurlijk wel iets zwaarder wegen dan dat je woog de vorige dag. Je kan wel jezelf rijk rekenen van, oh, ik woog 88 met veel vet. Ja, dat zeker. Niet. Heb je niks aan. Ja, alleen als je in de zee ligt. Drijf je. Een leuk feitje tussendoor. Ja. Hey, Joyce. De man die komt shooten. Ik zou zo en dan 200 per week. En jij moet gewoon nog verder naar beneden. Ja. Maar nu kan ik gewoon... krijgt hij wat je hem beloofd hebt? Ja. Hey, deal's deal. Ik zeg net, ketting is al gemaakt. Ja. Ja. Wat denk jij dan? De gouden scoopketting. Gaan we het al, hè? En Mees heeft er en jij hebt er een. Ja. Jij hebt niks. Zo is het. Jij hebt niks. Ja, Je deelt ze alleen uit voor afvallen, dus ik kan geen kans maken. Wat zou bij jou de maatstaf inderdaad moeten zijn? Dat is inderdaad wel grappig om eens over na te denken. Jij bent ook 1,90, hè? Nee, ik ben 1,85. 1,84 geloof ik zelfs. Groot, ja. Ik geloof op mijn rijbewijs sta ik 1,84. Op mijn paspoort ook. Zou ik even checken nog, hoor. Hoezo? Heb ik ook thuis een keer gedaan. Ging meten. 10 keer. Dat is dus wel 2 centimeter groter dan mijn paspoort. Ja. Ja, dat maakt toch niet uit. Maar die moet even de pomp erin krijgen natuurlijk. Dan kunnen ze hier gaan shooten. Hij is dus nog in de maak. Maar deze krijgt Roy dus ook als beloning. De gouden scoop. Zo, en we zijn weer thuis. Jongen, we hebben Roy net zien shine even bij die shoot. We zijn gegaan, want zij ging even shooten. Ik heb net een hele vlog zitten editen. Hij is 38 minuten geloof ik. Dat we heel Duinerel, heel Tikibad voor onszelf hadden. Duinerel laatst ook, maar nu was het Tikibad. Super dik. Heel leuke vlog geworden. Mocht je die nog niet gezien hebben, zeker aanraden om te checken. We zijn thuis. Ik heb nu alvast vlog geëdit. Allemaal voorbereidingen op Defcon. Roy en ik gaan Defcon pakken met zijn vriendengroep. Het is helemaal fantastisch. Ik ga gezellig mee als opluistering. Maar daarom moest ik nu naar huis editen. Roy had nu inkopen gedaan voor Defcon en zo. En dan nu gaan we uit eten. Gaat Roy zich helemaal lensbikken. Dus nu ga ik Roy weer zien. En daarna pitten we vanavond bij hem. Nou, het is een heel ding. In ieder geval lekker chaos. We gaan nu in ieder geval flink bikken met Roy. En die zal genieten van vet vreten. Oh, let's go naar het restaurant. En anders niks. Hoi. Zijn we dan? Waar slaapt Ido het liefst in op de camping? De frietent. Hier had jij helemaal klaar liggen. Niet alleen slaap. Ja, die had klaar liggen, ja. Ja, oh sorry. Bestek, Roy is aan het genieten. Want hij mag weer, jongen. Oh, wat zijn we? Lang te eten. Ik krijg gewoon amper weg. Ja, zie je wel. Zijn je toch? Mijn maag kan het helemaal niet aan, joh. Nee. Wil nog iemand? Als je dat morgen maar niet hebt. Nee. Hebben we al een beetje zin in Defcon, mannen? Ik heb 2 maanden Expeditie Robinson gedaan en dan ga je nu... Mijn lichaam zegt echt nee, man. Of weg krijg je niet weg. Nee? Gewoon dat beetje kapotje krijg je niet weg? Niet weg. Ja. Dan schuif ik het dan naar binnen. Ja, dankjewel. En een beetje zin in Defcon, mannen? Niet normaal. Ja? Niet Joop? Zeker weten. Ja, allemaal zin in Defcon. Ben je er ook bij, Giel? Ik heb echt een goede één dag gedaan. Eén dag. Ja, joh, Giel. Roy, wat is dit nou? Ga toch weer verder chappen. Ja, ik vind dit wel lekker. Je vond dit niet lekker? Jawel, maar... Kijk, dit is een kleiner volume dan dat. Het heeft alles met volume te maken. Mijn pens kan gewoon het volume niet aan. Ja, daar kan je morgen dus ook helemaal niks aan. Het volume. Ja, is goed. Nou, en weer terug naar huis. Editen, dan weer terug naar Roy. Lekker gaal zo. En Okke hebben we overgehaald om mee te gaan naar Defcon, jongens. Nog dat is niet. Ook leuk. Echt wel. Nee, ik weet het niet, man. Als ik een bepaalde blik in jouw ogen zie, ja, echt wel. Okke wil niet meer even een ting ingrijpen tot 4 dagen door het geluid te gaan. Maar ja, weet je, Okke, het is gewoon, het is wel een ervaring, hè? Het grootste festival ter wereld. Ik moet gewoon nog even nadenken. Okke gaat mee, fucking gezellig. Oké, dames en heren.
Oh, ik zet mijn ruitenwissers aan. Ruitenwisser! Ruitenwisser! Los van mijn pens. Ja, nu al. Oh. Ja jongens, ik ga maar weer de hele avond editen en daarna eindigen we bij Roy. En anders niks. Oké, iedereen. Ik heb getwijfeld, zal ik het in mijn vlog doen? Het staat waarschijnlijk 100% zeker al in de titel en thumbnail. Ik zat te twijfelen, zal ik het in mijn vlog doen? Moet ik dat wat doen? Maar ik denk, ja, deze dingen kan ik ook wel laten zien. Misschien wel goed juist om dit te laten zien. Dit is een van de weinige keren ooit dat mijn vlog niet chronologisch is. Het is dus voor mij nu al de hele dag gewoon 21 juni. Eerste dag van de zomer, belangrijke dag voor Roy. Daar moest ik natuurlijk gewoon bij zijn als een van zijn beste maten. Dus dat is helemaal tof. Een belangrijke dag voor hem. Hartstikke leuk. Alleen gisteren, 20 juni, is dit allemaal gebeurd. Eigenlijk had ik het in de vlog van gisteren moeten verwerken. Maar ik ga het gewoon laten zien aan jullie. Ik denk dat ik niet ook heel veel context hoef te geven. Omdat het jullie nu gaan zien, was dus gisteren, dinsdag 20 juni, zeg ik dat goed? Dinsdag 20 juni. Het spreekt allemaal wel voor zich. Dus context, dat komt gaandeweg. Het enige wat ik hoef te zeggen, ik zat te editen in mijn onderbroek. En uit het niets zag ik allemaal meldingen opkomen op mijn telefoon. En ik was aan het editen, dus ik dacht, oh joh, kijk zo wel. Maar hij bleef maar oplichten. Toen was ik een paar gemiste oproepen en appjes verder. Toen brak de pleuris uit. Dus ik zou zeggen, kijk naar de beelden. En dan ben ik heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Ik zit te editen. En ik word gebeld. Een politieagent. Hij zegt, het is dringend. Dus even terugbellen. Tom. Goedemiddag, met Dom. Hoi, goedemiddag. Hey man. Hey, ben jij thuis momenteel? Ik zit in mijn kantoortje. Ja, ik ben thuis. Oké. Okay. Hey, luister, voor jouw beeldvorming. Wij hebben een melding gekregen van een woningoverval op jouw woning. Dat meen je niet. Van wie? Ja, er hangt momenteel stond een helikopter boven jouw woning. En de collega's die staan nu voor jouw deur. Zou jij naar buiten willen komen? Wow, dan moet ik even... de collega's aan te spreken. Ja, tuurlijk. Hebben ze niet aangebeld? Nee, dat doen we bij een woningoverval niet. Nee, dat snap ik. Oké, ik moet even schakelen. Als jij even rustig naar buiten hobbelt, wil ik mijn collega dat jij naar buiten komt. Hè? Ja, helemaal goed. Dom. Ik kom naar buiten, ja. Ik hoor hem ook nu, de helikopter. Joh, oké, hoe kan dit dan? Oké, okay, ik trek even snel een broek aan dan. En dan. Ja. Wie dit soort grappen uithaalt, is niet goed bij zijn hoofd. Goeiedag! Alles is goed! Wat is er aan de hand dan? Ja? Oh. Ja, ik weet niet wat er aan de hand is. We staan met vesten aan. Ja, iemand heeft een melding gemaakt dat er een overval plaatsvindt bij mij. Dus de hele wijk staat vol. Kan je dus de kijkagent aan de overkant? Goeiedag! Hoi, Dom, aangenaam. Wil je die uitdoen? Nu? Ja. Uit. Ja? Er is een overval op melding. Dus ik wil even alles gaan schonen. Dus ik wil even hier hebben staan. Ik heb hem niet geschoten. Ja. Of alles in orde is. Maar jullie zeggen alles is in orde, hè? Ja, ik weet niet. Iemand doet hier een raar geintje uithalen of zo. Even rustig. Alweer. Ja, ik kan er niks aan doen. Ik zit gewoon in mijn onderhoek te editen. Oh ja. Nee, geen verwijt aan jou. Maar ja, ik zei zo alweer. Ja. Ik snap dat u hoofd een emotie. Ja, dat fijn, gelukkig. Ik neem het serieus. Ja. Nou, ga dan even kijken. Dus we gaan even kijken. Ja, gaan jullie gewoon. Er is helemaal niemand binnen, zeg jij. Nee. Alleen ik en Okke. Hebben jullie ergens aan gezeten waar u veel van het alarm kan afgaan? Nee, laat me even nadenken. Kunnen we app checken? Ik wil de controle uit. Nee, ik ben net aan het eten geweest. Er is weer iemand die grappig wil doen. Dit is wel heel heftig grappig doen natuurlijk ook. Ja, dat ga ik zo uitzoeken. Vind jij het akkoord dat wij jouw woning binnen gaan? Ja, ik weet niet wat het protocol is voor jullie. Ik heb niks verbergen, dus jullie mogen mijn woning binnen. Het is alleen dat wij gaan schoon dat er echt niks aan de hand is. Want het kan zijn... Gaan jullie gang? Dat er iets aan de hand is wat wij dus niet weten. Ja, of wat wij niet weten. Of dat jullie bedrijf zijn en niet mogen meewerken. Ja. Snap je? Ja, nee. Als jullie hier blijven staan, uitzicht, heb ik daar geen zorgen meer over. Dan kan ik me verlichten op dat pand. Ja. Is dat akkoord? Ja, gaan jullie gang. Kunnen wij overal binnen gewoon komen? Volgens mij, ja, niks staat op slot. Jullie kunnen overal bij. Dankjewel. Ja? Ja. Alles goed voor de rest? Zeker. Ja? Beetje warm, dat wel. Wij zeggen net tegen elkaar. Er is gewoon iemand die wil er grappig doen of zo. Die heeft een melding gemaakt. Zoiets. Ja, het kan gebeuren natuurlijk. Het is fijn dat jullie het serieus nemen, maar het is gewoon weer iemand die wil stoer doen en die maakt zo'n melding. Ik zit gewoon lekker in mijn onderbroek, in mijn kantoortje, mijn vlog te editen en... Ja, het staat helemaal vol. Het staat helemaal vol, ja? Nou, werkt het in ieder geval wel. Was die helikopter daar ook voor? Dat ga je niet nemen. Ja. Denk ik wel. Wist helemaal dat je bij de politie was gegaan? Leuk? Nice in? Zeker weten. Ja, tof. Oké, nou, ik moest paniek. Ze nemen ze natuurlijk super, super, super serieus. De hele wijk staat vol, de brug daar ook.
Ja, what the fuck? Ik hoop dat degene die dit gedaan heeft even op de vingers getikt wordt. Dit is echt niet de bedoeling. Er zijn meerdere eenheden, politiehelikopter. Dan misschien zou de politie nu ergens natuurlijk op een betere locatie kunnen zijn om dienstbaar en waakzaam te zijn. Maar waakzaam zijn ze zeker gelijk ter plaatse. Maar dit slaat nergens op, joh. Het zijn echt geen grappen. Ik kijk op het boek. Iemand heeft gebeld en die... Vest? Ja. Die loop je niet standaard mee. Een vest loop je niet standaard mee, nee. Dus maar als iemand zo'n melding maakt als dit, komen ze natuurlijk als te gek hierheen. Dus een en al paniek, joh. Ja, degene die dit doet, die doet is één goed bij zijn hoofd, hoor. Overal politie en die helikopter. Maar mijn alarm of zo ligt het niet. Dat heb ik gecheckt. Hele huis is omsingeld, dat wel. Komen helemaal via de buren. Ja, ik zal net ook nog een busje rijden. Ik hoop dat je een slappe laag aanval krijgt. Nee, dat ga ik niet krijgen. Ik vind het nergens op slaan. Nee, dat is een soort zenuwlaag natuurlijk. Ik schrik me dood omdat ik haar met een vest ziet. Jazeker. Alles goed? Alles goed. Gelukkig. Waar ben je belangrijk met jullie dat alles goed is? Ja, ik schrik eerder van. Ik zeg je aan mijn van uw reactie, wat ik natuurlijk begrijp. Alleen, snap ik. Ja. Snap ik. Iemand. Bedankt dat je ze meteen handelt en gewoon weer doet wat ik vraag. Ja, ik hoop dat jullie de neppe beller kunnen vinden. Want dit is echt problematisch. Even terug naar de vorm van de melding. Hoe is de melding? Die gaan we moeten even achterhalen. Is het een telefoontje of is het een hack via de... Ga ik achterhalen. Okay. Dat komt echt allemaal nog. Dan gaan we nu uitlopen. Ga ik de overleg plegen even ook met onze meldkamer en met de collega's. Want we hebben jou meerdere keren proberen te bellen. Ja, ik zag het en ik belde gelijk terug. Ja. Daar heb ik wel eens vaker contact mee gehad. Ja, en die zei, je moet gelijk naar buiten. Toen heb ik gelijk heb mijn broek aangetrokken en naar buiten gegaan. Ja, helemaal super. Een shirtje. Ik ga je telefoon maar even noteren. Ik ga je straks terugbellen. Dat is helemaal goed. En dan ga ik uitleg geven wat wij hebben gevonden. Van het onderzoek hoe deze melding bij ons is gekomen. In ieder geval enorm bedankt voor jullie scherpte. Dat wel. Dat waardeer ik enorm. En, het is maar weet je, ik had al... Jullie ook schrikken zeg. Jezus. Maar we nemen het heel serieus. Zeker voor het onzekere nemen. Die dragen, ja. Dit is kogelwerend ook echt. Ja, dit zijn extra vesten. Dus dat had je moeder heel goed gezien. Wij gaan het even uitzoeken. Ja, die is te lul, denk ik. Heel fijn dat jullie meteen goed reageerden. En, ja, wij willen even het huis. Jullie veilig, dat hadden wij. Ja, maar zo niet dan het huis. Dus, enorm bedankt. Mag ik jou nu wel zeggen? Ja, dat is 0622. Ja. Normaal heb ik bijvoorbeeld pizza bezorgers of deuner bezorgers aan mijn deur. En die zeggen dan, die komen eerst even uit de wijk aanlopen en vragen van jullie, je hebt waarschijnlijk weer niet besteld. Ik zeg, nee, ik heb weer niet besteld. Maar dit is wel een iets heftigere partij aan de deur, om het zo te zeggen. Zeker. Dus oké, dan succes maar met de afhandeling dan ga ik het horen. Precies, maar we zijn we niks aan het doen dat dit gewoon gebeurt. Nee, dit zei ik ook wel tegen. Hier hebben we niets mee te maken. Ga er vanuit. Het is ons bekend dat het vaker gebeurt dat er met jou dit soort verkeerde misplaatsen. Ja, maar dit is wel heel misplaatst, maar dit is wel heel extreem. Ik deel dit helemaal je mening. Echt de limit. Dit is de limit, dit is zwaarder overmaat. Ja. Ja, ik ben confuus, ik ben... Nou, dat snap ik. Ja. Hey, succes met de ondersteuning. Ja, succes. Bedankt ook voor rustig aan. Ja. Ja. Kijk je uit? Ja, zeker. En de volgende keer weer een leuke limit. Ja, een leuke limit, ja. Is goed. Hoi. Werk ze nog. Doei. Volgens mij hebben wij al jullie gegevens al in ons systeem staan. Dus, ja, dat zal wel inmiddels, ja. Je moeder is en je hebt de neef. Ja. Nou, mag ik hier het huis nu door om naar voren? Ja, tuurlijk. Geen probleem. Bij de buren ben ik binnengekomen. Willen jullie misschien nog een paar koude... Nee? Wij gaan het uitzoeken. Jullie gaan het uitzoeken, oké. Okay. Hoi, goeiedag. Alles goed, hoi. Lekker Gent, ik ben wel bij je. Ja, klopt, ja, ik herken u. Ja, okay, ja, gelukkig is alles goed. Ja, gelukkig wel, hè. Ja, ja. Dat klonk heel spannend. Wat de fuck gebeurt hier? Diegene die dit doet is echt gestoord. Nou, die gaat ook echt in de problemen komen. Ja, want ze gaan achterkomen wie het is. Die komt echt heel heftig in de problemen. Weet je wat het is? What the fuck, joh. Als je de politie zo laat uitdrukken. Weet je wat voor geld dat kost? Weet je hoeveel onrust het in de buurt veroorzaakt? En erger nog, de mensen die echt hulp nodig hebben. Ja, rustig joh, ma. Ik snap dat je boos wordt, maar het is nu al gebeurd. Heeft consequenties zoiets voor? Ja, maar die persoon die dit gedaan heeft, die gaat ook natuurlijk merken dat het consequenties heeft. Nou, denk je dat ze dat achteraan? Mijn huis wordt hier bijna geswapt, man. Wat erg. Nou, ik vond het in ieder geval fantastisch hoe ze reageerden en hoe dat ging. Nou. Heel fijn dat tappen normale water, joh. Alert is. Maar ik ben eigenlijk niet echt geschokt of zo, moet ik zeggen. Want ik herkende veel gezichten van die agenten. Er stond een oud-klasgenootje van mij, die werkt nu blijkbaar bij de politie. Dus dat is wel leuk om te zien. Nou, ze staan nog even voor hier te overleggen ook. Nou, what the fuck is dit? What the fuck? De hele buurt zat tot op een gegeven moment helemaal vol.
Okay, het ging allemaal heel snel. Ze zijn nog een keer binnen geweest, de politie. Moeder loopt er nu nog achteraan. Weer werd er gebeld. Ze hebben het nummer getraceerd. Ze moesten nog een keer checken. De badkamer en zo. Want daar zou ik zogenaamd zitten. Mezelf te verstoppen. Het is echt belachelijk dit. Ja, ik ben niet bang. Dit doet me eigenlijk helemaal niks. Ik vind het alleen gewoon heel vervelend voor het politiekorps. Want ja, die moeten uitrukken met Jan en alle man. Terwijl er nu wat anders aan de hand is. Ik ga nog even de agent ook appen die mij als eerste belde. Het is echt gewoon kansloos, man. Als je zo wil bijdragen aan de maatschappij, dan ben je echt niet goed bij je hoofd. Zo, een appje eruit gestuurd. Nou, het is wat. Ik merk aan mijn ma dat die heel erg geschrokken is. Ja, ook al boeit het geen reet, dat zie ik al gelijk. Het klinkt heel stom, maar ik ben al zoveel dingen gewend. Rare dingen die gebeuren. En dit is dan misschien wel net een stapje heftiger dat ze hier met getrokken pistolen staan. Ik weet überhaupt niet of ze met getrokken pistolen stonden. Maar ze lopen nu nog steeds in de tuin. Is er weer wat? Nee? Oh. Oké, okay, gelukkig. Wij hebben de gym nog gecheckt. Oh, de gym nog even checken, ja. Nou, daar kan je ook niet in zitten. Nou, waarschijnlijk heb ik het ook helemaal kut gefilmd allemaal, maar dat snappen jullie wel. Dat was even niet belangrijk natuurlijk. En dat werd ook van me gevraagd, dat ding neer wilde leggen. Ik heb ook netjes die agenten laten weten van, joh, ik doe niemand erin qua gezicht, zo wordt allemaal geblurred. Gevalletje curiosum. Een vreemd zeldzaam iets. Weet je hoe het zit? Geregelmatig maken wij dingen mee. Echt fucked up dingen. Dat komt nou eenmaal kijken bij als je bekend bent. Ik trek niet graag per se drama aan of zo. Bewust, weet je wel. Maar er gebeuren regelmatig wel echt fucked up dingen. Maar die fucked up dingen die gebeuren, kijk, ik zit in dit vak. Ik heb er niet... Even kijken, hoe kan ik het makkelijk uitleggen? Kijk, ik heb voor een gedeelte gekozen om dit te doen en bekend te worden. Aan de ene kant was ik heel naïef en jong. Ik denk, het zal me wel loslopen. Dus ik ben geleidelijk door de jaren heen bekender geworden. Heb ik nooit zo bij stilgestaan. Prima, alsnog, ik heb er zelf voor gekozen, ik doe dit, hier sta ik voor. Dus als er dan wat gebeurt, dat is op mij, weet je wel. Ik kan er niks aan doen dat anderen zich idioot gedragen. Ik doe dit en af en toe zitten er mensen bij, die zijn niet goed bij hun hoofd. En dat is prima. Ik heb echt wel een dikke huid en ik heb al veel dingen meegemaakt. Alleen op een gegeven moment gaan mensen al echt te ver als ze denken dat ze grappig zijn, ouwe. Dit kan toch niet. Het hele huis was omsingeld. Stonden weet ik hoeveel auto's, een helikopter recht boven Okke. Okke zei ook dat hij al deed, dat zat te vissen. En hij dacht, nou, waarom heb ik een helikopter boven me? Want hij scheen ook op Okke en zo. Weet je wel, met die lamp voorop. Dus Okke dacht, what the fuck. Maar het moet toch niet zo gek worden dat dit soort dingen ook gaan gebeuren en zo. Want dit had serieus echt fout kunnen aflopen. Als zij, even de deur dicht doen, mijn moeder zit met mijn pa gelijk te bellen. Maar stel je voor, hè. Gewapende overval. Of in ieder geval een overvalmelding. Ik kan me niet eens herinneren nu door alle hectiek. Wat het nou voor melding was. Maar ze hadden vesten aan. Dat zegt genoeg. Als Okke niet in de tuin zat en had gezegd van, joh, nee, maar mijn tante zit binnen en Don zit ook binnen. Want ze stond aan de waterkant. Wie weet komen ze wel met getrokken geweren binnen. Je krijgt actie-reactie. Je weet niet hoe het kan lopen. Hè? Dat is worst case scenario. Maar het kan wel. Dit zijn gewoon echt geen grappen, ouwe. Dit is serieus. Er staat gewoon in principe gewoon een gewapend peloton voor mijn huis. En gelukkig dat ze op die melding zo serieus afkomen. Hé, dit kan gewoon echt niet. Denk erover na. Ik heb net ook even toen de camera uitging, was ik even nijdig ook, jongen. Oh, ik kreeg bijna een woedeaanval. Moest mezelf helemaal inhouden. Maar dat is meer omdat ik zag dat mijn moeder aangedaan was. Kijk, als mijn moeder niet was, zou het anders zijn. Want dan blijf je gewoon kalm. Maar op een gegeven moment keek mijn moeder aan. En dat doet je dan het meest, weet je. Die schrikt zich helemaal ongelukkig. In ieder geval heeft de politie echt waanzinnig gehandeld. En heel professioneel en heel duidelijk en scherp. En dat siert ze enorm. Daar zijn ze natuurlijk ook voor, maar het mag absoluut benoemd worden. Even kijken of het weer gaat bij mama. En Okke, die boeit het allemaal gereed. Die is overigens volgens mij naar de supermarkt geweest. Boodschappen doen. Zo, het is dat. Gaat het, ma? Ja. Gelijk je suikerspiegel door het dak of naar beneden? Hè? Je weet wat ze zeggen, ma? Kijk eens even, het weer slaat helemaal om. Na regen komt zonneschijn. Ja, heb je nog suiker? Dat komt door de stress, hè? Nou, zo ook? Ik heb ook net twee boodschappen. Ja, Okke heeft zeker even boodschappen gedaan. Ja. Die is zeiknat. Laat ik één ding zeggen, mij maken ze niks hoor. Die hoogsuiker heb ik toch wel door mijn boterham. Die heb ik echt niet van de stress. Zo mag ik het horen. Ik moet toch altijd denken aan opa. Ik zie wel erge dingen omheen. Wat een gekkigheid, jongens. Het is alweer 10:30 s'avonds. Morgen Defcon, wordt helemaal fantastisch. Ik ben blij dat mijn andere neefjes even gaan oppassen op mijn huis. Mijn moeder moet de schoonmaakwerk nog afmaken en zo, dus dat komt allemaal goed. Voor de rest, ik hoef er niet heel veel woorden meer aan vuil te maken. Iedereen met een gezond verstand snapt wel dat dit natuurlijk belachelijk is. Zo maak je maar weer wat mee, hè? Ik heb nooit een saai leven in ieder geval. Dat is één ding wat duidelijk is. Dat was het al, maar elke keer blijft het maar bevestigd worden. Toppers, ik hoop dat jullie lekker gekeken hebben naar de vlog vandaag. Ik wou zeggen, hebben genoten, maar ja, je snapt het. Morgen kan je sowieso helemaal gaan genieten, want we gaan
naar Defcon. En niet één dag, niet twee, nee. Ja, u snapt het. Ik ga nu lekker naar Roy. En dan gaan we even denken, ja, waarschijnlijk gewoon gelijk naar bed. Want eenmaal voordat ik er ben, je weet hoe dat gaat. Is het alweer laat? Wees er morgen bij om 5 uur. Ik ga zeggen wat ik altijd zeg. En dan tot de volgende video. Later, toppers. Jij hoort van mij? Ja. Nou, we vangen elkaar op en even... Ja, thee of koffie, even... Cheers.